je gauw naar dit verhaal. Waar ben het juf Klaske? Tomke en Janne-Joe watchen met Tomke zijn nieuwe keukentje. Tomke, die reertasje met die fruitbakje van de Moos zit nog in een fietstas. Moest die even opheljen, dan kan ik het fruitbakje skeermaatje van de horen keer. Jawel. Tomke draaft naar de garage ta. Hij viel in de fietstas. Maar wat is dat nou? De fietstas is leeg. Hé? Cornelia! Cornelia! Hij is er net. Mijn rechtasje zit net in de fietstas. Oeps, wat stom. Oh, die lijkt nog bij juf Klaske. Ach, ik ga er beter om denken, matten. Je moest hem opheljen, Cornelia. Beer die zit ik in de tas. En zonder beer kan ik net sliepen. Dat kan net, Tomke. Het puttenbootensplak is dicht. Geen paniek. Ik bel je juf Klaske wel. Cornelia toetst het nummer van juf Klaske in op haar smartphone. Tuut. Tuut, giet het. Juf Klaske neemt net op. Ik denk dat juf Klaske voort is. We zullen het aast nog een keer bezieken. En oors hel ik morgen die tasje wel op. Nee, ik wil mijn tasje nou ha. Ik wil Bera. Stil maar, Tomke. De meist mijn koeser vannacht voor haar. Oh, dat is heel lief van die Janne-Joe. Maar Tomke had zelfs ik nog wel een hele protte orenkoeses. Nou. Tomke wil net meer boertje. Tomke vindt het zo sneu. Oh, Misschien kan hij hem helpen. oh. Tomke? Waar ben het, juf Klaske? Dat weet ik wel. Op het puttenbottensplak vanzelfs. Oh, maar dat is net Xavier. Voorbij de supermerk. Nou, dan rennen we naar juf Klaske en hellen we Tomke zijn tasje op. Misschien is ze nou wel thuis. Maar ik mij net al in van Cornelia de Diek op. Dat is gevaarlijk. Maar tu bist net al in, Tomke. Wij zijn toch bij die? Wij passen wel op die. Oké. Maar zijn treien sloepen ze naar boeten. Cornelia is boppen. Ze rennen kreers op een stoepen. Langs het parkje en voorbij de supermerk. Even later stenen ze voor het puttenbottensplak. Hier is het. Hier werd het juf Klaske. Wat doen we nou? Zien of ze tussen is vanzelfs. En dan gauw mijn rechtasje weer omvreeg je. Nou, ik zou eerst maar ombellen. Waar is de bellen? Daar! Ze gaan naar de ingang van het puttenbottensplak. Janne-Joe truwt op de bellen. Dingelingeling, giet het. Maar het blijft stil. Juf Klaske doet de door net open. Misschien jetsen de bellen net. Kom mij, dan zullen we terug het Ruud. Ja! Nee, dat is nuver. Ik zocht geen bed. Nee. Alleen maar stoeltjes en poppenwijntjes en tekeningen en verklaarkleren. En dan ben ik geen bandjes. Het is hier oors als bij us en bij die thuis, Janne-Joe. Maar, juf Klaske, in je net. Nou moet ik sliepen zonder beer. Maar we nou de waan. Beginnen we weer om naar Cornelia. Ja. Ze rennen weer bij de supermerkdel. Een vrouw stapt krek bij haar winkelkarken de winkel in. Zo, daar. Juf Klaske. Ik zie juf Klaske. Ze kiet krek de winkel in. Kom op. Daarachterom. Ze draven door de draai door. Juf Klaske. De meesten schrikken en stouwen gauw aan de kant. Juf Klaske. Juf. Ik zie haar net. Juf. Waar is ze nou? Oh, ze kijkt naar de griet en het fruit. Wat krijgen we nou?
Een hoen in mijn supermerk? Ja, maar dat ken het. Eruit! Och, heden. Tomke en Jannejoe en Romke? Wat doe je meer in de winkel? Waar is Cornelia? Cornelia die is thuis en Beer die is nog op squallen in mijn rechttasken, maar zonder Beer kan ik net sliepen. Wij binnen bij juf haar Hoeswest, bij het Pieterboartensplak, maar juf hier net thuis. En Cornelia gaat ik nog bellen. Och, jongens toch. Oh, wacht. Juf wennet net op het Pieterboartensplak. Daar werk je ik als juf. Ik wijn je in een heel oorhoes. Eruit! Maar we matten je maar gauw bij, want hoe maai je eens net in de supermarkt, hè? Even later steen ze boeten de winkel. Juf Klaske had dadelijk Cornelia bellen. Die is wel een beetje leuk, dat ze stiekem uitnaait binnen. Foei! Weet je wat? Ik haal je aan Tomkes in rechttasken uit het Pieterboartensplak en dan breng ik hem wel even. Dan kerst je lekker bij koesen, my beer, Tomke. Nou, maar gauw eerst weer naar huis. Ik zal eerst boodskippen doen, voordat ik dat vergeet. Nou, Cornelia? No. Ontasen. Oké. Ja, ontasen. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies dit echt een leuke video? Op het Chiltje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Friese filmpjes zien.